Mijn naam is Sarah. Ik ben 38 jaar oud en vandaag heb ik niets. Ik zit op een koude parkbank. Het hout is hard en vochtig. Mijn kinderen Leo en Mia slapen naast mij. Hun kleine lichamen trillen in de koude nacht. Hun adem is zwak. Ik leg mijn jas over hen, probeer hen te bedekken, maar het is niet genoeg. De wind snijdt door mijn huid. Een maand geleden had ik een warm huis, een bed, een keuken, een man en toekomst. Ik had nooit gedacht dat mijn leven zo zou eindigen. Ik kijk naar mijn vuile handen. De huid is gebarsten en mijn nagels zijn zwart van vuil. Ik kijk naar de lege straat. Geen auto, geen mensen, alleen zwak licht van straatlantaarns. Ik vraag me zacht af hoe ik hier ben beland. Ik ben moe en gebroken, maar ik kan niet slapen. Wie beschermt mijn kinderen als ik slaap? Ik ben alleen opgegroeid. Mijn ouders stierven toen ik jong was. Ik had geen broers, zussen of grootouders. Op school was ik altijd het meisje dat alleen zat. Ik droomde van een echte familie, een plek om erbij te horen. Toen ontmoette ik Mark. Hij was charmant en knap. Hij beloofde voor mij te zorgen. We trouwden. Toen Leo en Mia werden geboren, dacht ik dat mijn leven perfect was. Maar mensen veranderen. Mark werd afstandelijk, kwam laat thuis en rook naar vreemd parfum. Hij keek mij niet meer aan en schreeuwde dat ik saai was. Toen kwam de ergste dag. Het sneeuwde in Amsterdam en Mark bracht een mooie vrouw mee naar huis. Hij zei dat ik mijn spullen moest pakken en verdwijnen. Ik stond met Leo en Mia op de stoep. We waren alleen in de koude stad, zonder familie of vrienden. We liepen naar de bushalte en ik telde mijn geld. Ik had wat spaargeld, niet veel. Leo had honger en Mia had het koud. Ik wilde hen kalmeren, maar ik was wanhopig. Ik vond een goedkope kamer en gaf mijn laatste geld aan de verhuurder. Maar toen we aankwamen, paste de sleutel niet. Ik klopte, maar een vreemde man zei dat ik bedrogen was. Mijn geld was weg. Die nacht sliepen we in een fastfoodrestaurant. De volgende dag had ik geen geld, geen thuis en geen eten. Ik vond werk als nachtschoonmaakster, maar het loon was laag. Elke nacht liet ik Leo en Mia in een motelkamer achter terwijl ik werkte. Ik had altijd honger. Ik kocht brood voor de kinderen en loog dat ik ook had gegeten. Ik moest elke cent sparen om de motelkamer te betalen. Meneer Hendricks, de eigenaar, was wreed. Op een nacht zag ik een oude vrouw op een bank. Ze trilde en droeg dunne kleren. Ik kende die kou. Ik gaf haar mijn rode wolsjaal, het laatste wat ik van mijn moeder had. Ze glimlachte mij dankbaar toe. Ik liep terug naar mijn werk en had het koud, maar mijn hart was warmer. Ik wist niet dat dit moment alles zou veranderen. De volgende ochtend werd ik wakker voor zonsopgang. Mijn handen waren gevoelloos. Ik voelde ze bijna niet toen ik het haar van de kinderen wegstreek. Ze hadden allebei donkere kringen onder hun ogen. Ik fluisterde lege woorden van hoop en bracht hen naar een soepkeuken. Het bord rook al van ver. We stonden lang in de rij. De mensen achter ons hulden zich in hun eigen ellendejassen. Mia huilde zacht totdat ik haar optilde. Leo was te trots om te klagen, maar zijn maag knorde luid en onafgebroken. Ik kneep zijn kleine hand stevig. Binnen, waar het rook naar verbrande uien en natte jassen, kregen we 3 kommen soep en opgewarmd wit brood. Ik keek naar de kinderen, terwijl ze hongerig lepelden en dwong mezelf te glimlachen, al proefde ik niets. Na het eten gingen we op de grond in de hoek zitten. Ik probeerde een plan te maken. De baan als nachtschoonmaakster was niet genoeg, dat was duidelijk.
Ik moest een oplossing vinden. Ik ging naar de sociale dienst met de kinderen, naar een kale wachtruimte waar iedereen stil vooruit staarde. De vrouw achter het loket was vriendelijk, haar glimlach geoefend. Zij vroeg steeds om even geduld terwijl ze formulieren bladerde, typte en kopieën maakte. Ik vertelde over Mark, over het huis, over het gestolen geld en over de kinderen. Ze knikte, noteerde en typte. Uiteindelijk zei ze dat de wachtlijst voor opvang lang was. Ik kon het proberen bij een noodovernachting. Ze schreef een adres op een briefje en gaf het aan mij. Ik wilde vragen of er hoop was, maar durfde het niet. De stilte van de wachtenden hing als lood in de lucht toen we weggingen. We liepen te voet naar de noodopvang. De weg was lang en Leo klaagde over pijn in zijn benen. Ik verzon een schattenjacht en vertelde hem dat er aan het eind een verrassing wachtte. Hij wist dat het een leugen was, maar hij deed mee. Mia viel uiteindelijk slapend in mijn armen. Laat in de middag kwamen we aan bij een laag betonnen gebouw. De ramen waren dichtgemaakt en 2 agenten bekeken elke nieuwkomer. Binnen rook het naar ontsmettingsmiddel. De slaapzalen stonden vol veldbedden. Een jonge vrouw, Janneke geheten, bracht ons naar een hoek en wees douche en wc. Ik zag dat er geen sloten op de deuren zaten, geen echte bescherming. Van de dunne dekens bouwde ik een fort voor Leo en Mia. Ik bleef wakker terwijl zij sliepen om te zien of iemand te dichtbij kwam. De eerste ochtend kreeg ik een telefoontje. Ik kende het nummer niet, maar ik nam toch op. Hoop maakt grenzen draaglijk. Aan de andere kant klonk een schorre stem. Het was de vrouw van het bankje, van wie ik nooit de naam vroeg. Ze wilde me bedanken en zei dat ze in het ziekenhuis lag. Iemand had gezien hoe ik haar de sjaal gaf en daarna geholpen. Ze kon mij nu niet veel bieden, maar kende iemand die een huishoudhulp zocht. Dat was de eerste lichtstraal in weken van duisternis. Ik schreef het adres op een folder en liep naar een schoon huis met een verzorgde tuin. Een oudere dame deed open. Haar haar was sneeuwwit en haar vingers trilden. Ze heette mevrouw Van den Berg en zei dat ze hulp nodig had met boodschappen, bad en medicijnen. Ik stemde meteen toe. Het werk was niet zwaar en na elke dienst gaf ze mij een boterham voor de kinderen. Soms bleef ik na het werk nog even en vertelde over Leo, Mia en mijn verloren woning. Ik sprak ook over mijn ex, die nu in een grachtenpand met die mooie vrouw woont. Ze luisterde als een oma die ik nooit gehad heb. Op een avond nam ik de kinderen mee. Mevrouw Van den Berg stond erop dat we mee aten. Er was soep, heel anders dan die uit de soepkeuken, en nog warm brood. Mia lachte toen mevrouw Van den Berg haar een servet vouwde als een kroon. Leo vertelde over zijn schattenjacht en voor het eerst in lange tijd zag ik mijn kinderen echt blij. Mevrouw Van den Berg bood ons uiteindelijk haar logeerkamer aan. Ze zei dat samen beter was dan een parkbank. Ik aarzelde, maar vermoeidheid won van trots en ik zei ja. De eerste nachten sliepen Leo en Mia in mijn armen, alsof we elkaar konden beschermen. Langzaam wende ik aan het nieuwe huis, aan het warme licht dat des avonds door de gang viel. Ik begon weer te dromen, niet van een perfect leven. Ik droomde dat ik het kon redden, stap voor stap, kom voor kom. Als ik nu naar mijn handen kijk, zie ik nog steeds de scheuren. Maar ze herinneren mij eraan dat ik nooit ben gestopt met vechten. En dat mijn kinderen nooit, geen enkele dag, zijn opgehouden in mij te geloven. In de zomer verhuisden we samen naar een kleine boerderij aan de rand van de stad. Mevrouw Van den Berg had het huis al heel lang, zei ze,
maar het was te groot geworden. Wij huurden de bovenverdieping en zij bleef herhalen dat we vrienden waren, geen huurders. Ze leerde Leo hoe hij de moestuin moest verzorgen en Mia mocht jam koken. Ik werkte 's ochtends in een supermarkt en 's middags bij mevrouw Van den Berg. 's Avonds poetste ik nog steeds, maar het geld was net genoeg. De kinderen hadden eindelijk weer een vaste slaapplaats. Op de eerste dag in het nieuwe huis kroop ik blootsvoets door de koele keuken bij laag zonlicht. Ik klom op een kruk om koffiebonen uit het kastje te pakken. Daar viel mijn oog op een kleine ingelijste foto. Het toonde mevrouw Van den Berg als jonge vrouw, handen in de zij, trots en toch verdrietig. Onder haar stond een oudere man met warrig haar en een scheve bril. Later vroeg ik wie hij was. Mijn man, zei ze, en ik. Ze lachte droog en in haar stem hoorde ik een vreemd evenwicht van verlies en hoop. Op zondag zaten we vaak op de veranda en keken hoe de kinderen rond de appelboom renden. Mevrouw Van den Berg vertelde verhalen over haar jeugd in Rotterdam, over oorlog, vlucht en terugkeer. Ik was te jong voor nostalgie, maar ik voelde hoe verhalen door de tijd weven. Ze spraken over dezelfde angsten en dezelfde honger. Soms dacht ik dat zij mij koos om haar verleden met Leo en Mia levend te houden. In de nazomer kreeg ik een brief van Mark. Niet met pen geschreven, maar geprint. De aanhef koel en zakelijk. Hij wilde Leo op zijn verjaardag zien. Hij stuurde een bankoverschrijving en vroeg om een ontmoeting in een restaurant in Amsterdam. Ik hield de brief vast en vroeg mij af of ik goed genoeg was voor mijn nieuwe rol. Die nacht lag ik wakker en vroeg mij af of ik Mark haatte. Ik ontdekte dat ik te moe was om te haten. Ik had geen energie over voor iets dat niet direct bij het overleven van mijn kinderen hoorde. Op Leo's verjaardag reisden we dus naar de stad. Ik zocht de schoonste kleren die we hadden en vlocht Mia 2 nette vlechten. In de trein keken mensen ons aan als een onvolledig gezin, maar ik was immuun geworden. Het restaurant zat in een glazen nieuwbouw, servetten gevouwen als beeldjes, kelners in smoking. Mark kwam te laat, samen met de vrouw die naar parfum rook. Ze heette Shannon, droeg een strak jurkje en keek nerveus naar de verlegen Leo en de starende Mia. Mark sprak over zijn nieuwe baan, over reizen en plannen. Ik zag zijn handen trillen aan het glas en hij vroeg niets over ons leven na zijn vertrek. Hij dacht dat ik zou verdwijnen, maar ik zat er nog met kinderen en gebarsten handen. Aan het einde gaf hij Leo een dure plastic helikopter. Mia kreeg een glinsterende armband. Toen stond hij op en vroeg of ik later meer geld nodig had. We redden ons wel, zei ik zoals altijd. Shannon mompelde zo braaf en ik wist niet of ze mij of zichzelf bedoelde. Op de terugweg vielen de kinderen tegen elkaars schouder in slaap. Ik keek uit het raam langs goedkope neonlichten. Ik dacht aan mevrouw Van den Berg, aan het bankje en aan nachten zonder bescherming. Misschien was ik, net als de vrouwen uit de wachtruimte met hun lege blikken, nu een van hen. Die nacht, nadat ik de kinderen instopte, rook ik brood en hoorde buiten een vroege vogel zingen. Ik dwong mijn vermoeide benen nog 1 keer naar de keuken. Mevrouw Van den Berg zat aan de tafel en draaide rustig haar thee. Onder het zachte licht van een oude lamp las ze de horoscoop in de NRC. Ze wees naar de pot, alsof ze zei, ga zitten. Ik ging zitten. We zwegen een tijd. Achter die stilte lagen vragen die ik nooit durfde stellen. Vragen over haar man, over de jaren in Rotterdam, over alles wat ze kwijt was. Op een moment zei ze, uiteindelijk neem je van elke plek alleen het beste mee. Ze glimlachte, haar ogen werden nat.
maar haar rug bleef recht. Ik begreep niet elk woord, maar ik wist wat ze bedoelde. Ik was nog steeds moe, nog steeds hongerig, nog steeds vol angst. Maar ik was niet meer alleen. Die nacht keek ik naar mijn handen, waarvan de scheuren langzaam genazen. Ik wist dat de kou een naam had en het licht ook. In de ochtend zou ik de kinderen wekken en ontbijt maken. Ik zou zeggen dat hun moeder niet perfect is, maar nooit opgeeft. Ik stond nog op de koude keukenvloer. Mevrouw van den Berg keek naar mijn voeten vanuit haar stoel en giechelde. Ik snapte het eerst niet tot ik omlaag keek. Mijn grote rechterteen stak door de katoenen sok, een piepklein gat, maar toch een gat. Ik lachte en we lachten samen alsof we twee meisjes waren. Toen zei ze: "Je hebt nieuwe sokken nodig. Goede vrouwen herken je aan versleten zolen." Ik wist niet of ze het meende, maar het kon me niet schelen. Het voelde als een compliment. De volgende ochtend stampte ik met Leo en Mia door nat gras naar de brievenbus. Tussen de rekeningen lag een kleine dikke envelop. Geen afzender, geen postzegel, alsof een geest hem had gebracht. Binnenin zat een stapel kortingsbonnen, supermarkt, drogist, zelfs een kapper. Op een briefje stond alleen: "Voor de volgende etappe. E." Ik vloekte zacht. Als het een grap was, dan was het een slimme grap. Toch rook ik iets van haar handschrift. Ik nam de bonnen mee en liep met de kinderen het dorp in. Voor het middagdutje vertelde ik Mia dat een goede vee de envelop had gebracht. Ze giechelde en vroeg of het een rode of een blauwe vee was. "Een vee met grijs haar en warme handen," zei ik. We waren het eens dat geen enkele vee tegen mevrouw van den Berg op kon. In de herfst begon ik 's avonds een online cursus. Telkens als de kinderen sliepen en het huis stil was, zat ik aan de oude keukentafel. Tussen koffievlekken en jamkruimels logde ik in. Basis van boekhouden. Ik begreep weinig, eerst helemaal niets. Toch schreef ik alles op, oefende en stelde vragen in de chat, ook al voelde ik mij dom. Na 3 weken mailde de docent mij: "U bent gedisciplineerd. Geef niet op. Mensen zoals u vinden hun weg," schreef hij. Voor het eerst proefde ik hoe trots smaakt. Niet zoet, zout, met een vleugje bitter. Eind november ging de bel op een avond. Ik tilde Mia net uit het bad. Ze rook naar zeep en haar natte haren plakten als zeewier op haar voorhoofd. Voor het huis stond een man met een verzorgde baard, grijze jas en aktentas. Ik herkende zijn gezicht van het raam van de soepkeuken, van heel vroeger. Hij stelde zich voor als maatschappelijk werker. We stonden een minuut stil op de drempel. Toen zei hij: "Men hoort goede dingen over u, mevrouw." Hij stopte, want hij wist niet of ik nog Marks achternaam gebruikte. Ik hielp hem en hij glimlachte verlegen. Hij gaf mij papieren, wees op een regel en zei dat ik steun voor de opleiding kon aanvragen. Ik moest het in elk geval proberen. Ik bracht Mia naar bed. Daarna ging ik met thee en papierwerk aan de keukentafel zitten. Ik las en las, begreep de helft, maar vulde toch alles in wat ik kon. Ik dacht aan vroeger, hoe ik me in Amsterdam door kantoren had gesleept. De knikjes en glimlachen van de helpers waren meestal maar maskers. Maar dit keer voelde het anders. Misschien omdat ik nu wist wat ik wilde, of omdat ik voor het eerst echt bereid was hulp te aanvaarden. De eerste sneeuwvlokken vielen vroeg dat jaar. Op een ochtend slenterden de kinderen slaperig door de gang en zagen een plots witte wereld buiten. In de woonkamer spreidde mevrouw van den Berg haar armen alsof ze de sneeuw wilde omhelzen. Ze zei dat sneeuw een tweede kans voor het land is en Leo vroeg of mensen die krijgen. Ik wilde antwoorden,
maar mevrouw van den Berg was sneller. Elke dag, jongen. Elke dag is nieuw. De winter was zwaar, maar we kwamen erdoor. Ik werkte, studeerde en schreef sollicitaties, terwijl Mia steeds vaker met potloden op de keukendeur tekende. Dit is ons huis, riep ze trots, en ik kon niet boos worden. Leo bracht een oorkonde mee van school. Beste vriend van de klas. Ik huilde toen ik hem las, en Leo rolde met zijn ogen. Mam, het is maar papier. Toch voelde het voor mij alsof ik iets won dat ik nooit had gezocht. In het voorjaar belde ik aan bij een deur in de binnenstad. Geen parkbank meer, geen motel meer. Ik had een sollicitatiegesprek voor een kantoorfunctie. Balie, afspraken, telefoon. Ik droeg een geleende blazer, vastgezet met veiligheidsspelden. De stof kriebelde, maar ik hield mijn schouders recht. De vrouw tegenover mij was jong en chic, rook naar mint en nieuwsgierigheid. Ze bekeek me van top tot teen en vroeg naar cv-gaten, de kinderen en mijn Engels. Ik loog niet en week niet uit. Uiteindelijk zei ze dat ik anders dan de anderen was. Ik wist niet of dat goed of slecht was. 3 dagen later belde ze en zei dat de baan voor mij was. Ik rende met de telefoon naar de appelboom en riep het goede nieuws naar de kinderen. Ze wisten niet wat baan precies betekende, maar hun kleine lichamen sprongen van vreugde en dat was genoeg. Die nacht zaten we weer in de keuken. Ik maakte voor iedereen cacao en roerde traag terwijl ik mevrouw van den Berg over het gesprek vertelde. Ze glimlachte met gesloten lippen en zei: Ik wist het. Daarna stond ze op, haalde uit het kastje een fles bubbels. Die was bewaard voor mooie dagen, zei ze. Later, alleen in mijn kamer, hoorde ik wind die appelbloesem binnenblies en wist: ik heb het gehaald. Nog niet alles. Nog lang niet. Maar de nacht was niet meer zo koud als vroeger. In de weken erna boekten we kleine overwinningen. Mia leerde 3-wieler rijden zonder te struikelen. Leo nam een meisje van school mee om te spelen. Ik vulde een belastingformulier in zonder misselijk te worden. Toen Mark een bericht stuurde om naar de kinderen te vragen, antwoordde ik beleefd maar kort. Ik dacht niet meer aan hem, aan zijn parfumvrouw, aan de jaren die hij ons stal. Ik dacht aan Leo, aan Mia en aan mevrouw van den Berg. Ik zag de keukentafel onder de appelboom en de nieuwe bloemensokken die zij mij voor mijn verjaardag gaf. Soms, wanneer ik in de spiegel keek, telde ik de scheuren in mijn handen. Ze verdwenen nooit helemaal, maar herinnerden mij niet langer aan alles wat ik kwijt was. Ze herinnerden mij aan wat ik vasthield. Voor mij, voor de kinderen, voor iedereen die een tweede kans verdient.